persconferentieleden. En achter alle microfoons zien we dat we een andere voorzitter hebben. Die ga ik zo introduceren. Eerst even nog teruggaan naar de andere voorzitters. Even kijken of we ze allemaal nog kennen. Dit is de vierde. Jullie hebben professor Agatha Bakker meegemaakt. Daarvoor was hij voor de andere eilanden nog Hans Wetenberg. Uiteraard professor Grabes, wat recentelijk. En vandaag kunnen we kennis maken met mevrouw Liedewede. En zij zal zo het woord tot u nemen. En er is later, en er belangstelling voor is, voor ons interviewtje 1 op 1. Maar voor nu zal zij terugblikken op de reis. We hebben elkaar al een poos niet gezien. En het doet me deugd om jullie weer eens te zien. Voor het eerst dit jaar. En in een net iets ander gezelschap. We kennen elkaar allemaal. Ik ben Bert Albert. Ik zal deze persconferentieleden. En achter alle microfoons zien we dat we een andere voorzitter hebben. Die ga ik zo introduceren. Eerst even nog teruggaan naar de andere voorzitters. Even kijken of we ze allemaal nog kennen. Dit is de vierde. Jullie hebben professor Agatha Bakker meegemaakt. Daarvoor was hij voor de andere eilanden nog Hans Wetenberg. Uiteraard professor Grabes, wat recentelijk. En vandaag kunnen we kennis maken met mevrouw Liedewede. En zij zal zo het woord tot u nemen. En er is later aan het einde van de persconferentie een mogelijkheid, indien er belangstelling voor is, voor een kort interviewtje 1 op 1. Maar voor nu zal zij terugblikken op de reis en u ook het een en ander over haarzelf en over de andere leden vertellen. Met u mevrouw Ongerijk. Dank u wel, Jefka. Fijn om hier vanmiddag in uw midden te zijn, Bontardi. Het is sinds 1 februari dat ik benoemd ben in deze nieuwe rol als voorzitter van de colleges Financieel Toezicht. En ik ben meteen in de eerste week op reis gegaan met de collega's van het college om kennis te maken met de eilanden en ook alle mensen die daar relevante rollen vervullen om die ook te gaan spreken. Dus dat is voor mij heel waardevol, heel informatief en ook ontzettend leuk. En fijn ook om dat met de collega's te doen. Naast mij zit Helle van der Wal, die is lid op voordracht van Aruba van het CAFT, de Commissie Financieel Toezicht voor Aruba. En de heer Hans Hogevorst, die lid op voordracht van Nederland is in de commissie van het CAFT. En ik wil u graag een aantal onderwerpen in meenemen over wat wij hebben besproken de afgelopen dagen. In de eerste plaats natuurlijk de begroting en de economische ontwikkeling in het brede. Nou, wat we zien op het eiland is dat het eigenlijk heel erg goed gaat met de economie. Het herstelt zich voorspoedig na corona. Je ziet ook weer echt een stevige toename van het toerisme. Het ligt alweer op het niveau van voor corona, dus dat is echt wel heel goed nieuws. En dat geeft dus ook gewoon weer kansen voor verdere ontwikkeling. Als je specifiek kijkt naar de begroting, dan zien we dat er nu een begroting is met ook, die voldoet aan de normen en die dus ook 1% financieringssaldonorm als resultante heeft. Hè? Dus een positief saldo op de begroting. En ik denk dat dat ook positief is. Tegelijkertijd, en dat is denk ik ook belangrijk om te benadrukken, zien wij wel een aantal risico's in die begroting. En die wil ik ook graag benoemen. In de eerste plaats is daar het risico dat er in de begroting van een optimistisch groeiscenario is uitgegaan. Nou is het altijd goed om optimistisch te zijn, maar het moet ook wel haalbaar zijn. En in het verleden werd er vaak vanuit een behoedzaam scenario geredeneerd. Dat is dan weer heel erg voorzichtig, maar er zit ook nog een tussenvariant in dat je een soort basisscenario doorrekent. Nou, men heeft ervoor gekozen om van het optimistische groeiscenario uit te gaan. En het is zaak dat we met elkaar heel goed een vinger aan de pols houden gedurende de uitvoering van het jaar, dat het ook daadwerkelijk wordt gerealiseerd. Dan zit er in de begroting een aantal incidentele baten opgenomen, zoals bijvoorbeeld de loonkostensubsidie. En dat is natuurlijk iets wat zich in de jaren na 2023 niet meer zal voordoen. Dus het is ook goed om daar wel echt rekenschap van te geven. Dan zien we dat er in de begroting toch een beperkte onderbouwing is van het hele belastingplan. En daar kom ik straks nog even separaat op terug.
En als laatste zit er in de begroting natuurlijk een stevig renterisico als gevolg van de herfinancieringsopgave die Aruba heeft, ook de komende jaren. En dan gaat het om zo'n 3,5 miljard gulden en dat is natuurlijk toch heel fors. En dan gecombineerd met de stijgende renteontwikkeling wereldwijd kosten besparen. Concluderend, belangrijk dat Aruba toe gaat werken naar een meer weerbare economie. Daarvoor is het echt ook heel belangrijk dat die overheidsschuld wordt verlaagd. Op dit moment nog 90% van het BBP. Die moet worden teruggebracht naar een hanteerbaar niveau, zodat er ook ruimte kan ontstaan om echt te gaan investeren in die economie en ook de overheidsschuld verder af te lossen. En het feit dat er op dit moment een begroting is met een positief resultaat, is ook een mooie kentering in het geheel. Dus dat geeft ook mogelijkheden om nu daadwerkelijk daar ook verder mee aan de slag te gaan. Dankjewel, Jefka. Dank u wel, mevrouw Ommering. Ik ga nu naar de zaal even een kleine afspraak maken. Zou je willen introduceren voordat je de vraag stelt. Je naam en de naam van het medium dat je vertegenwoordigt. Ik zag alvast een verzoek hier, dus gaat u gang. Mevrouw Ommering, goedemiddag. Welkom bij Aruba. Mijn naam is Tito Naklekum van Noticia Kla. Ik hoor u net zeggen. Ik hoor u net hebben over onder andere de zorg. En ik heb een bericht gekregen van de minister van Volksgezondheid. En ik citeer even. Het gaat over een vruchtbare vergadering met de kaft. De kaft was onder de indruk. En ze hopen om de plannen te verzachten voor de AZ2 en om een duurzame toekomst te krijgen. Mijn vraag is, klopt het allemaal? En 2, houdt u nog steeds vast aan 60 miljoen per jaar? Of zegt u, weet je, het gaat zo goed dat we inderdaad kunnen verzachtigen. In plaats van 60 miljoen houden we op bijvoorbeeld 35 miljoen per jaar. Klopt dat we inderdaad een constructieve vergadering hebben gehad met elkaar. En we hebben met de minister afgesproken dat het nu belangrijk is dat hij gaat komen naar een houdbare meerjarenraming voor die zorgkosten. En daar moet dan natuurlijk in verdisconteerd gaan worden dat bedrag wat er ook aan bezuinigingen nu op die begroting nog rust. En tegelijkertijd moet het ook een antwoord gaan geven op die stijgende zorgkosten die we in de jaren verderop ook nog weer gaan zien. Dus dat is een hele ingewikkelde uitdaging om dat op een goede manier vorm te geven. Maar ik proef echt ook wel uit de gesprekken die we met de minister hebben gehad dat er serieus werk wordt gemaakt van die... Ja, maar dat kan wel ingeschat worden. Ja. Ja. Wie mag ik het woord geven? Gaat u gang. Mevrouw, ik noem hier iedere keer komt de kaft met de vraag voor maatregelen te nemen. En als een soort idee van ze nemen het dan niet en de kaft is dan heel soepel mee en doet geen harde uitspraken. Ik ben nieuw als president en dus mijn vraag gericht, hoe tolerant bent u? Hierover, zo lang gaat u erover denken van oké, geef je een kans, geef je weer een kans. Want het idee van de kaft is, dat is de jaren dat de kaft heel tolerant was. Heel tolerant was. Hoe tolerant zal u zijn in uw beheer als president van de kaft? Ja, vind ik een mooie vraag, dank u wel. Er is op zich niet zo heel veel keuzevrijheid, want de kaft moet gewoon toetsen aan de normen zoals die zijn afgesproken en overgenomen. En nou is er natuurlijk hier specifiek in Aruba nog wel een discussie over hoe die normen er precies uitzien. Maar wij toetsen aan de normen zoals die aan ons worden meegegeven. En daar zullen wij streng in zijn, want wij zijn een toezichthouder. En ik denk dat ik dat zal doen op een manier die streng maar rechtvaardig is. Dus je wilt wel gewoon echt streng toetsen aan de normen zoals die er zijn, maar op een rechtvaardige manier. En tegelijkertijd willen wij ook kijken hoe we de landen, specifiek hier Aruba, ook kunnen helpen op weg naar zo'n duurzame economische ontwikkeling. Dus wij willen ook graag adviseur zijn van het eiland. En daar hebben we met elkaar afgesproken, daar gaan we ook nog beter naar kijken hoe we dat invulling kunnen geven. Want uiteindelijk willen wij allemaal met elkaar hetzelfde, namelijk een bloeiende, mooie, houdbare economische ontwikkeling voor het eiland. Daar staan wij ook voor, om te helpen met onze adviezen, om dat voor elkaar te krijgen. Mooi gezegd, voorzitter. Dank u wel. Ja.
Ik denk dat dat ook een mooie afsluiting is van dit gedeelte. Dus ik wil graag de voorzitter en de andere leden danken voor het delen van informatie vanmiddag. Wanneer zal het volgende bezoek zijn? We hebben gepland in juni. Juni. Ja? Dus dat zal het moment zijn waarop we elkaar weer zien. Zoals u gewend bent, krijgt u het persbericht digitaal toegestuurd. Nu nog een laatste vraag, of er belangstelling is voor een korte 1-op-1 interview. Ja. Ja, u wil dat graag? Oké, dan zullen we dat zo meteen in deze zaal doen. Rest mij nog om u nogmaals hartelijk te danken voor uw komst hier vanmiddag. Ik wens u een prettige carnavalsperiode. Ja, misschien ziet u me wel eens op het eiland in de periode. Oké, dan masje dankie en tot